Goedemorgen. Goedemorgen. Telefoon in. Ja. U had een meeluisterapparaat besteld. Ja, nou ik ben ontzettend blij dat u er bent hoor. Want ik kan u meteen even repareren, hè. Want hij is kapot gegaan. En mijn man zegt me nou van mij niet hoe lang het duurt voor u te komen hoor. Ja, hier staat. Ja, hij deed het niet. Mijn man zegt, je hebt hem helemaal rood voor u gekwetst. We zijn de stoppen doorgeslagen op de centrale. je kan die bovenkant weer afgroepen. Oh, dat is het. Ja. Nu is kapot gegaan. Dan moet ik even een nieuwe aanzetten. Heeft u misschien een hond of zo? Zijn ze kapot gebeten? Ja, we hebben een hond. Hij is een beetje speeltje. Hij knabbelt wel meer dan het stoer. Heb je er misschien lekker? Maar dan kan ik nog veel beter de aansluiting daar op de muur maken, mevrouw. Dan ligt het niet meer over de grond. En de hond kan er niet meer bij. Ja, dat zeg je nog wel. Maar stel je nou voor dat ik hier nog ga telefoneren. Hier. En is het stoer zelf kwijt. Ik kan de boerderijen altijd gaan blijven staan. Dat is geen probleem. Kijk eens, dan neemt u gewoon zo'n haspel met 7 meter snoer. Ja, dat zegt u me wat, maar dat is natuurlijk heel erg duur, hè, zo'n luxe. Oh, Willem, wat een schatje. Wat toch fijn van hier naast je loer zijn. Kom, het zijn we een auto. Dan steden wij ons geld aan de interieur. Zeg je wat? Dan nemen we een unifoon voor boven. En dan nemen we een diadine voor beneden, dat heb jij ook gezien. Nou, dit maar doen dan. Dat wordt dus een diabox in het wit hier. Ja, klopt dat? En een beige unifoon in de slaapkamer. En een telefoonverlengstoel. Moeten we zeker weer wachten dat we in een bejaardenhuis zitten, dat we onder de stoel krijgen? Nou, dat valt best mee hoor. Ik kom morgen wel even langs, is dat goed? Die Peter K. is in de rij in de winkel. Een hele telefoon, zullen we maar eens even. Dat is voor het fijn, hè? En dat zijn nog wel ook. Kom je met me langs vanavond? Nieuwe telefoon toestel kijken. Ik heb een diabox en een unifoon met druktoetsen.